Hoi iedereen, ik ben Stal van Kraftmama en vandaag gaan we zelf pindarotjes maken. Nou, wat heb je hier nou voor nodig? Ik heb natuurlijk chocolade, een glazen maatbeker om de chocolade in te smelten en ik heb natuurlijk pinda's. Laten we gaan beginnen door de chocolade klein te maken. Ik heb ongeveer 2/3 van een reep ga ik in de magnetron smelten en ik hou 1/3 achter om later erbij te doen om de chocolade te temperen. Nou, ik ga deze nu smelten in een magnetron. Hij gaat eerst 30 seconden erin, dan roer ik hem. Dan 20 seconden, dan roer ik hem. Dan 10 seconden, kijk even hoe ver hij is. En als hij dan klaar is, kom ik zo meteen bij jullie terug. Mijn chocolade is nou zo goed als gesmolten. Er zitten nog wat stukjes in, niet te veel. Pak ik hier deze stukjes. Die maak ik klein. En die gaan er zo bij in. En dat zorgt nou dat de chocolade gerenfreerd wordt. Dat het zo meteen ook knapperig wordt. Als we hem gaan gebruiken. Laat het heel even staan. Dan gaat hij nog 5 seconden nog het rond terug. Roer ik hem door en dan kan ik hem gaan gebruiken. Oké, dan ga ik hem nou even blijven roeren totdat hij helemaal glad is. En dan kunnen we er pinda's bij gaan doen. Oké, dan heb ik hier mijn pinda's. Dan gaan ze erbij. En dan ga ik gewoon boren. En dan kijk je even, kunnen er nog meer pinda's bij? Ja, er kunnen nog wel meer pinda's bij. Want het hoeft maar net gekookt te zijn dat alles aan elkaar blijft pakken. En dan wordt het één mooie massa. Ik denk van nou, kijk, nou zijn ze gekookt genoeg. Er is nog een beetje chocolade over. Kunnen we het gaan verdelen. Ik pak gewoon elke keer een lepeltje. Ik heb hier bakpapier liggen. En zo ga ik hoopjes maken. En dan ga ik ook hetzelfde met de melkchocolade doen. Oké, hier zijn nu de pindarotjes. Ze kunnen uitharden. Ik denk dat ik ze even in de diepvries ga leggen dat ze uitgehard zijn. En als ze meteen klaar zijn, dan kom ik even bij jullie terug om ze te laten zien. En nu hebben we ze even gewacht. En dan zijn mijn pindarotjes helemaal uitgehard. Als ik ze chocolade getrempereerd heb. Als het moeilijk wordt. Kijk, dan zijn ze uitgehard. Dan zijn ze dus ook op kamertemperatuur gekomen. En dan hebben we dus lekkere pindarotjes gemaakt. Dankjewel voor het kijken weer naar deze video. Ik hoop dat jullie weer een leuke video vonden. Het is eigenlijk een heel simpel recept. Maar ik denk, ik ga ze toch maken. Dus ik vind het wel leuk om met jullie te delen. Ik wens jullie een super fijne dag. Geniet lekker van het zonnetje. Die vandaag jarig is, gefeliciteerd. En vergeet natuurlijk niet om een duimpje omhoog te geven. En onthoud jongens, be unique.